De 55e avondvierdaagse in Venray werd zondag afgesloten met een feestelijk défilé. Duizenden wandelaars, jong en oud, kregen een warm onthaal op het Schouwburgplein. Na 4 lange dagen met schitterend weer en prachtige routes snakten de meeste wandelaars naar het einde van de vierdaagse. Voor de beste wandelaars, groepen en scholen waren ook dit jaar prachtige bekers te verdienen. En hoeveelste prijs is dit? Derde. Wauw, proficiat. Hoeveel kilometer? 5. Wauw, komt hij op school te staan of mag je die mee naar huis nemen? Die komt op school te staan. De tweede. Hebben jullie de tweede prijs en hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? 5. 5. En hoeveel jaar ben jij dan? 7. En hoeveel jaar ben jij? 5. En heb jij 5 kilometer gelopen? Ja. En dan zo'n mooie beker. Ja. Fantastisch. Wat heb jij gedaan met jouw arm? Ik ben van de rekstuk afgevallen. En heb jij toch de vierdaagse meegelopen dan? Ja. En hoeveel kilometer heb jij gelopen? 5. 5 kilometer. En had je geen pijn? Ik had wel een beetje. Ging het goed? Ja. Hoeveel kilometer heb jij gelopen? 5. En hoeveel kilometer heb jij gelopen? 10. Wauw. En heb je het goed kunnen volhouden? Ja. Hard gezongen? Ja. Ja. Welk liedje was het favoriete liedje van jullie? Geen 1. Geen één? En jouw favoriete liedje, wat is dat? 10 gele hommeltjes. Hoeveel kilometer? 15? 5. 5, maar hoe kan dat dan? Leg eens uit. Ik heb hem bij groep 3 begeleid. En vond je het leuk om mee te doen als leiding? Ja, heel erg. Volgend jaar weer? Nee. Waarom niet? Veel te ver. Veel te vermoeiend. Een groep brugklasleerlingen van het Rijland College liep mee voor het goede doel. Kika. Nou, we hebben via sponsorformulieren Dat was het wat de 10 kilometer betreft en ook voor hun geld, voor de groepen die geen prijs hebben. En toen hebben we ook nog met de collectebus zijn we rondgegaan. We gaan verder En, met de laatste afstand, dat is de daar 15 hebben we heel veel mee kilometer. opgehaald. En hoeveel geld hebben jullie al opgehaald? Nou, we denken zoiets rond de €700. Tweede prijs. Band nummer 189, uitbreiding van de school wat de representatieve gedeelte betreft. Ja. Die prijzenklassen goed te klein zijn allemaal. Ruim 2600 deelnemers deden dit jaar mee aan de avondvierdaagse. Ik ben echt heel erg tevreden. Ik kijk met goed gevoel terug op feestelijke avondvierdaagse. Vanaf 1 juli 2013 staat het jongerencentrum op straat. Op die datum loopt de overeenkomst af met Optisport. Op dit moment zit het poppodium tijdelijk in de oude kantine van sporthal De Wetteling. Maar de jongeren moeten plaatsmaken voor 2 sportverenigingen die nu een plek gaan krijgen in de accommodatie. Zij hebben al wat langer moeten wachten dan eigenlijk de bedoeling was. Nou, we hebben een afspraak gemaakt dat verenigingen die daar een onderdak zochten, bijvoorbeeld de boksvereniging, dat die tijdelijk even pas op de plaats hebben gemaakt. Ze wilden ruimte bieden voor het poppodium omdat daar de nood hoger was. Maar dat kan natuurlijk niet eeuwig blijven duren. Dus we hebben de afspraak gemaakt dat het in juli is afgelopen en dan zal het poppodium inderdaad plaats moeten maken voor die verenigingen. Het poppodium zelf is niet blij met de situatie. Zij hadden gehoopt dat er geen overgangsperiode tussen de tijdelijke en nieuwe locatie zou komen. Nou, dat is op zich wel een probleem inderdaad. We waren eerst van een deadline uitgegaan dat we in juli eigenlijk al de nieuwe locatie zouden krijgen. Maar omdat het dus nog niet opgeleverd gaat worden en dat het pas waarschijnlijk maart 2014 wordt, is dat eigenlijk een probleem inderdaad. Moeten we dus op zoek naar een tijdelijke locatie. Het jongerencentrum is bijna de enige plek waar de jongeren van 12 tot en met 17 een onderdak hebben. Doordat het poppodium dadelijk dakloos is, staan de jongeren letterlijk op straat. En dat kan natuurlijk voor enige overlast op straat gaan zorgen.
Nou, dat is iets waar we natuurlijk ons wel zorgen om maken. Dus we streven er ook naar om dat aanbod zo goed mogelijk gestalte te geven. Dus we zullen zeker meewerken ook aan tijdelijke oplossingen. Maar ja, dit is even een periode van overgang, dus 100% dat zal niet lukken. We willen waarschijnlijk of een tijdelijk onderkomen dus om een paar activiteiten in te kunnen ontplooien. Of dan wel gewoon een vast honk waar we nog eens een keer goed op terug kunnen vallen. Maar daar zitten we nog een beetje over te discussiëren wat het gaat worden. Op 17 augustus organiseert het poppodium het participatiefestival Opportunes voor jongeren. Hierbij willen ze de jongeren meer betrekken bij het nieuwe jongerencentrum. Nu is er nog weinig te zien op het terrein van Sporthal de Wetteling. Maar in het voorjaar moet er toch echt een volledig nieuw jongerencentrum staan. Nou, zoals je ziet gebeurt er nog heel weinig aan deze kant. We zijn wel al op de achtergrond heel erg intensief bezig met de architect. En we hopen dat het zo snel mogelijk hier de schop de grond in gaat. Nou, we zijn hard bezig op dit moment om alles klaar te maken voor de bouw. De aanbesteding die zal binnenkort zijn resultaten opleveren. We denken dat we op 10 juli de aannemer bekend kunnen maken. En dat is uit een groep van 5 lokale aannemers, regionale aannemers, die dan uiteindelijk met elkaar de wedstrijd aangaan. Op 12 augustus zal de bouw gaan starten. In maart 2013 moet het jongerencentrum klaar zijn. De actiegroep Venray Pedovrij gaat komende vrijdag en zaterdag de straat op om mensen te waarschuwen voor de aanwezigheid van pedofiel Benno L. De voormalige zwemleraar woont sinds vrijdag op het terrein van de TBS-kliniek de Rooise Wissel in Oostrum. Benno L. heeft 4 jaar in de cel gezeten voor misbruik van tientallen zwakbegaafde meisjes. Zijn vrijlating werd enigszins vertraagd doordat meerdere gemeenten de toegang van Benno L. weigerden. Vrijdag lekte uit dat er toch een woning was gevonden en dit bleek in Venray. Benno L. is inmiddels aangekomen op het terrein van de TBS-kliniek. Hij woont in een zogenaamde resocialisatiewoning. Dat houdt in, Benno L. krijgt begeleiding en staat onder elektronisch toezicht, maar mag wel het terrein verlaten wanneer hij wil. De gemeente Venray heeft voorwaarden gesteld aan de komst van de veroordeelde zwemleraar. Volgens burgemeester Hans Gielissen wordt er zoveel mogelijk gedaan om herhaling te voorkomen. De komst van Benno L. heeft al voor diverse reacties gezorgd. Mensen vinden het over het algemeen een lastige situatie. Ja, je moet ergens wonen, hè. Dus we zijn natuurlijk niet blij mee, want ik kom van Oostrum. Dus we zijn er niet blij mee. Dus ja, waar moet je de man dan anders laten, hè? Ik vind het wel goed dat hij ergens kan wonen. Ik zou er zelf wat moeite mee hebben om hem, misschien is dat gevaarlijk om te zeggen, maar omdat hij in de buurt woont. Maar voor de kinderen in de buurt. Maar op zich vind ik dit een hele goede oplossing. We moeten het niet altijd zo zwart-wit zien. En het wordt altijd, als er kinderen in het geding komen, dat ouders bezorgd zijn, begrijp ik. Maar er zijn andere dingen waar ouders bezorgd over moeten zijn, wie ze heel gewoon vinden. Ik zou het fijn vinden als hij gewoon achter gesloten deuren bleef. Maar hij zit op zo'n resocialisatiewoning, dus ja, dan mag hij vrij, hij mag buiten de poort komen. En ik heb ook gelezen dat hij contact wil opnemen met zijn slachtoffers, laat ik het zo maar zeggen. Dus dat vind ik al heel bijzonder, dat hij zich bewust van wat hij teweeg brengt. Ik heb geen kleine kinderen, maar ik denk dat als ik kleine kinderen had, dat ik me zorgen maakte. Ja, alleen van de andere kant is nogmaals, die man moet ergens natuurlijk terecht kunnen. Alleen als het maar niet bij mij in de straat is. Alleen als iedereen zo reageert natuurlijk, waar moet die man dan blijven? Moet hem op macht zetten? Misschien een chemische castratie. Dat klinkt misschien heel erg ver voor de tv, maar dat zou misschien wel het beste voor die man zijn. De meningen lopen uiteen. Ook op internet is de discussie losgebarsten. Ondertussen is er ook een actiegroep opgericht, Venray Pedovrij. Oprichter Tom van den Hoek, die bekend staat om zijn rechtsextremistische opvattingen, is verontwaardigd over de komst van Benno L. en begrijpt het standpunt dat burgemeester Hans Gielissen inneemt niet. De burgemeester zegt dat het geen probleem is dat hij hier komt wonen en vindt het jammer dat zijn woonplek is uitgekomen. De taak van een burgemeester is in mijn ogen toch het beschermen van de burgers en de kinderen. En niet ervoor te zorgen dat een pedofiel hier veilig kan rondlopen. Venray Pedovrij gaat dit weekend actie voeren. De groep gaat de straat op om mensen te waarschuwen voor de aanwezigheid van de veroordeelde pedofiel. We hebben een folderactie op touw gezet. En daar willen wij dus, wat de burgemeester niet doet, is het niet informeren van de burgers. Dat gaan wij dus wel doen. Iedereen moet weten wat voor varken hier komt wonen.
dat iedereen weet als ze hem zien dat ze in actie kunnen komen. Want zo iemand hoort hier niet op straat te lopen. Daarnaast heeft de actiegroep contact opgenomen met de gemeente. Ze hebben een aantal eisen gesteld met betrekking tot de komst van Benno L. Ja, we willen gewoon dat er iets wordt gepubliceerd dat hij hier komt. We willen dat erna wordt gekeken hoe groot de kans is bij hem op herhaling. Nou, dat lijkt me vrij groot, want zijn geest is al vrij verziekt. En ja, hij moet gewoon zo snel mogelijk verdwijnen, daar zijn we heel buiten. Waar Benno L. dan naartoe moet gaan, weer op zoek naar een andere gemeente? Tom van den Hoek heeft een andere oplossing. Hij moet gewoon helemaal niet meer op straatbeeld te zien zijn. Wat zou jouw voorstel dan zijn? Ja, dit soort mensen verdienen eigenlijk, als de wet anders zou zijn, zouden ze doodstraf verdienen. Anja Linskes uit Venray heeft een bijzonder zeldzame prestatie neergezet. Zij is 3 keer hardlopend de Alpe d'Huez opgegaan voor de strijd tegen kanker. Anja werd enthousiast gemaakt door een collega die al eerder had meegedaan. Daarnaast kent zij ook verschillende mensen die kanker hebben of er tegen hebben moeten strijden. Terwijl de meeste deelnemers op de fiets meedoen, besloot Anja om hardlopend mee te gaan doen aan de Alpe d'Huez. Het was overigens niet meteen de bedoeling om zelfs 3 keer de berg op te gaan. Het gaat er niet om of je nou 1, 2, 3 keer of 6 keer omhoog fietst. Het gaat erom waarom ik daar ben en waarom de mensen er zijn. En dat is op een gegeven moment, heeft de boventoon gevoerd. Dus ik heb eigenlijk een streep door mijn eigen doelstelling gezet en gewoon gedacht van ja, ik ben er en ik kijk wel hoe het die dag verloopt. Anja ging de eerste ronde samen met een collega de berg op. In de tweede bocht had zij speciaal kaarsjes aangestoken voor de mensen voor wie zij speciaal meedeed. De tocht was behoorlijk zwaar. Het was koud en de Venrayse deelnemster kreeg last van haar oude blessure. Toch besloot zij om een tweede keer te gaan rennen. En deze ronde verliep goed. Anja besloot toen om zelfs nog een derde keer de Alpe d'Huez op te gaan. Daar heb ik maar 5 minuten bij mijn vrienden en familie gestaan. Toen zei ik van ja, ik ga weer. Toen zei de jongste dochter van nee mama, niet doen en je hebt last van je knieën en 2 keer is toch al goed. Maar ik was zo in een waan eigenlijk dat ik zoiets had van ja, ik ga gewoon, ik ben nu 1 keer hier en ik ga gewoon voor die derde keer. En die derde keer, ja, dat is niet helemaal hardlopend gelukt. Ik heb ook veel gewandeld. Maar goed, uiteindelijk, ik ben boven gekomen en ja, dat was zo'n voldoening. Dat is niet te beschrijven. In totaal deden er dit jaar bijna 8000 deelnemers mee aan de Goede Doelenactie. Het grote aantal zorgde voor een bijzondere sfeer. Vooral die saamhorigheid. Je bent echt met, ja, er waren 33.000 Nederlanders, zeiden ze. Maar goed, de hele week was al druk met allemaal terrassen vol, allemaal Nederlanders. Iedereen sprak elkaar aan. Je hebt eigenlijk allemaal hetzelfde doel, dat is gedenken en genieten. En het was inderdaad een week met een lach en een traan, maar een onvergetelijke week, ja, echt. In totaal heeft Anja Linskes €6.400 opgehaald. Veel mensen hebben Anja al gevraagd of zij volgend jaar weer mee gaat doen. Anja zelf weet het nog niet. Die 3 keer omhoog lopen en dan ja, die hele week eigenlijk, of dat half jaar waar je naartoe hebt geleefd, om dat nog te kunnen evenaren en de kick, ja, dan weet ik niet of dat nog ooit hetzelfde zal zijn. Dus misschien dat ik dan voor een heel ander doel ga. Ook het goede doel, maar een ander doel.